hoor. Hey. Ja? De wekker gie hier een betiet bij Bruggelenkamp. Annie ging namelijk voor het eerst in haar leven een feestwijn op. En daar zit wel wat tariering in. Nou, ik ga een t-shirt onder en ik ga een trui aan en ik ga een trui aan en ik ga een skibroek aan, ik ga zakken aan en ik ga schoenen aan. En dat maar 21 graden. Ja. Ja, dat doe ik zo. Nog even een dikke tuut aan haar leefde. Doei! De laatste puntjes op de i. En dan hop, de winterwijn op. Ik vind het mooi. Hartstikke mooi vind ik het, hè? Wat maakt het zo mooi? Nou ja, de sfeer alweer. Ja, en die wijn alweer. Dit is heel bijzonder, want ik werk hier nu 40 jaar en we hadden dit nog nooit eerder gedaan. Ik had ook Annie zei van, ik ga nog nooit eerder op een feestwijn zitten. En ze was echt wel vereerd om mij te doen. En ja, Annie is ook lichamelijk nog aardig fit, dus die kon mooi in het hoekje zitten bij de koekensoogpietent. En Geert, die kon direct net ontbreken, die moest natuurlijk naast de kachel. Oeh, wat ga je nou? Nee, hoor, denk je in de Westerijn ik nou gewoon naar drank breng. Je staat dan niet te Berenburg. Jo, die maat heeft een lekker slokje. Nou, ik wil die fles leeg drinken. Heb je ooit wel zo'n mooie wijn, jongen? Nee, dit is prachtig. Daarom hebben we mij voor om in de stoet te zetten. Want we vonden dit zo uniek dat Bruggelenkamp mij doet een optocht. Dus we zijn dat maar waard.